De aarde. Bewerkt met vele machines. En moeder aarde zucht. Op de klaai bij de Waadzeediek spelen je 30 verskate landbouwmachines mee in de vaststelling. Voor de boeren van het beeld die mij doggen aan het stik is dit heel wat oors als het dijstige werk. We hebben eerst op het hiem even oefend, lopen, hoe het ongeveer moest. Toen we naar het land gaan, hebben we dat oefend. Nou, de eerste keer gaat het vanzelf niet goed. Maar de tweede keer inderdaad, toen zat het er ook in. En ja, dat was dan krijg je steeds meer routine en dan wees het op laatst. Nou maar wij, dan maar weer dit. Dat gaat vanzelf. Het is machineliefde en niet meer dan dat. De zwiere landbouwmachines moeten om samen te zessen doensje oer de ikkers. Maar echt swingen doggen ze net altijd. Ik ben helemaal net thuis in de machines, dus dat is soms wel heel raar. Want dan dacht ik van, nou, die kennen wel even een rondje om mijn eigen as bijvoorbeeld. Heel snel. Maar het is heel traag, hè? Die machines zijn heel traag. Dus dan gaat dat, en dat kon natuurlijk, kijk, die draaiing is volle grutter als ik dacht. De van oorsprong Amsterdamse kunstenaar Loet Hin, die het nou op het beeld wennet, is de bedenker van het stik. Zijn fascinatie van machines, waar het nog meer onwakkeren, doet er jongens let de bouwboeren in het Tjuster aan het werk zeg. De meer dan 1500 taskogers die het op de zeediek zitten, geniet je van de vaststelling die een orde is aan de landbouw. De verhouding tussen zeg maar, traditioneel en moderne ontwikkelingen. Waar ik moeder aarde gebruik voor het traditioneel en de machines voor de innovatie, de vooruitgang. En hier op het beeld is dat ook zo.